Nyunsu Fusranang. Friends and family beleid onder kabinet Simons Rusland is de nieuwe standaard. Hellings zegt nooit een functie geëist te hebben. Biza geconfronteerd met telefoonrekening van 244 miljoen SRD. Minister B. geschrokken. Kranslegging Kwaku niet opgenomen in programma Willem-Alexander. Juanito Eijk weerlegt beschuldigingen rond verdwenen 12 miljoen SRD leeggeschelden CBB. Staatsolie weerspreekt beweringen van advocaat Spong over royalties. President Simons ontvangt speciale 50 jaar Srevidentie gedenkpenning. Winti-organisatie vraagt Ashanti-koning publieke excuses voor rol in slavernij. Verdacht betekent niet schuldig. Rechtsstaat moet nu zijn werk bewijzen in SLM-zaak. Premier Schoof, visumbeleid bij noodgevallen moet nader bekeken worden. Hof stelt zoon Brunswijk en majoor van politie in vrijheid. Hellings, justitie moest nooit naar ABOP, want is geen partij voor integriteit. 6e kinderchirurgische darmmissie succesvol afgerond in het Diakonessenhuis. Yogi, als 1 of 2 VHP'ers corrupt zijn, betekent het niet dat heel de VHP corrupt is. NDP samenbouwen aan een verenigd Suriname na 50 jaar onafhankelijkheid. Plein gestolen gelden moeten teruggehaald worden. Scherpe kritiek op loonsprong voor politici, terwijl de rest geduld moet hebben. De NPS'er Raoul Hellings treedt per 1 oktober 2025 in dienst bij het kabinet van de vicepresident. Vicepresident Gregory Rusland bevestigde dit woensdag voorafgaand aan de Raad van Ministers nadat hij werd gevraagd te reageren op uitspraken van Hellings in een podcast. Rusland stelde dat de indruk dat hij niet bereikbaar zou zijn onjuist is en dat Hellings zijn bijdrage wil leveren aan de verdere ontwikkeling van het land. Ik denk van moet je hier in dit forum op zaken met betrekking tot de partij, de NPS, reageren. Eigenlijk moet ik dat niet doen. Maar om speculaties te voorkomen ga ik kort aangeven. Het is gezegd, maar het komt op social media van dat ik op een gegeven moment niet bereikbaar ben voor de meneer. Maar dat is helemaal niet zo. En wat ons betreft hebben we wat dat betreft maatregelen genomen. En u mag weten dat hij per 1 oktober... werkzaam is op het kabinet van de vicepresident. Raoul Hellings, lid van de NPS, reageert scherp op uitspraken van partijvoorzitter en vicepresident Gregory Rusland. Volgens hem heeft hij nooit een functie geëist of voorwaarden gesteld nadat de NPS toetrad tot de coalitie. Op zijn Facebookpagina schrijft Hellings dat hij eigenlijk niet van plan was te reageren, maar dit toch doet om te voorkomen dat zaken een eigen leven gaan leiden. Hellings stoort zich eraan dat Rusland hem publiekelijk aanduidde als de meneer. Mij in de pers aanhalen als de meneer getuigt van diep disrespect en minachting. Ik ben niet zomaar iemand die op de lijst is geplaatst. Ondanks mijn nadelige positie op de kandidatenlijst heb ik de 6e hoogste score in stemmen behaald binnen de partij. In de Nationale Assemblée zitten zelfs personen uit het hoofdbestuur van de NPS... die nog geen 200 stemmen hebben gehaald, stelt Hellings. Volgens Hellings werd hem na de verkiezingen een functie aangeboden als strategisch beleidsadviseur op veiligheidsgebied. Maar nadat hij zijn cv opstuurde, hoorde hij nooit meer iets terug. Ik heb geen enkel aanstellingsdocument of loonslip ontvangen. Voor mij is er niets geregeld. Dat Hellings nu alsnog in het kabinet wordt ondergebracht, past volgens critici in een patroon dat het Friends and Family beleid van kabinet Simons verder normaliseert. Het belonen van partijgetrouwen en vertrouwelingen lijkt een terugkerende praktijk te worden. Hellings, oud-hoofdinspecteur van het Korps Politie Suriname, behaalde bij de laatste verkiezingen 1837 stemmen, maar miste door zijn lijstpositie een zetel in de Nationale Assemblée. Het ministerie van Binnenlandse Zaken in Suriname, BIZA, is volgens minister Marinus B. met een heel hoge achterstallige telefoonrekening van 244 miljoen SRD geconfronteerd. Op dit moment zijn we er nog niet uit.
Toen ik het ook zag, ben ik heel erg geschrokken dat ik de telefoon heb gepakt en de vicepresident heb gebeld. Want dit moeten we oplossen. Er zijn 311 nummers, rekeningnummers, ja, die als abonnement dienen. Maar het probleem, zonder dat we weten van wie die nummers zijn en hoe lang ze al bij die mensen zijn. En het mooie ervan, gisteren heb ik tijdens de directiemeeting ook gevraagd, hoeveel van jullie hier hebben een nummer van Binnenlandse Zaken? Van bijvoorbeeld, er is een cap van 5.000 of 10.000. Dat is 1. 2. Het gaat om de verschillende kabinetten, zoals ik eerder heb gezegd. Zaak te evalueren. Want ook al voor oktober alleen moeten we 8,9 miljoen betalen. Ja, dus als u kijkt naar de begroting van Binnenlandse Zaken, 1,5 miljard. Ja? Dus dan heeft het ministerie niks meer over. Dus we gaan aan een herregistratie doen. We gaan die nummers koppelen aan functies. Ja? En we gaan met een nummer vanuit het ministerie of vanuit de kabinetten. Dus ik heb het al besproken met de vicepresident. Later op de middag ben ik bij de president, gaan we dat ook bespreken. Dat 11 nummers zijn waarvoor het ministerie moet betalen. Ga ik de directeur van Telesuur uitnodigen om hierover te praten en serieus naar te kijken. Want het gaat niet alleen over bellen, het gaat ook om internet, datapakketten, verschillende zaken. Wie die mensen zijn, ja, want ik zou ervan uitgaan dat het alleen maar directieleden zijn of die aanspraak maken op zo'n een telefoonnummer van wie die mensen zijn, waar ze zijn. En in onze nieuwe relatie met Telesuur zal het zijn dat uw functie en naam duidelijk moet zijn. Ik kan niet een lijst krijgen met 311 nummers. De begroting van BISA heeft 1,5 miljard en we betalen ongeveer 10 miljoen SRD maandelijks aan telefoonkosten. Dan is dat per jaar 120 miljoen SRD. Dan heeft het ministerie niets meer over. Dus we gaan een herregistratie doen, de nummers koppelen aan functies en met Telesuur afstemmen dat het gekoppeld moet worden aan een bepaald bedrag. We gaan ook kijken of de persoon aanspraak maakt op een nummer, aldus B. Een groep vooraanstaande Afro-Surinaamse vertegenwoordigers is diep verontrust over het officiële programma van het staatsbezoek van koning Willem-Alexander en koningin Maxima. Er is een programmaoverzicht gepubliceerd en daarin ontbreekt een kranslegging bij Kwaku, het nationale slavernijmonument aan de Zwarte Hovenbrugstraat, hoek Dr. Sophie Redmondstraat. Het is het symbool voor afschaffing van de slavernij, zegt Henry Strijk, die namens de groep optreedt als woordvoerder. Het is een gezamenlijk verleden van Nederland en Suriname, vult hij aan. Toen koning Willem-Alexander op 1 juli 2023 spijt heeft betuigd en excuses heeft gemaakt en onomwonden heeft uitgesproken ten kondraai. Brada Sisa, de ketenen zijn verbroken, broeder, zuster. Ten kondraai. Tijden zijn veranderd. Ten ketikoti futru. De ketenen zijn verbroken. Echt waar. Juanito Eijk, voormalig onderdirecteur Algemene Dienst van het ministerie van Binnenlandse Zaken, heeft vandaag gereageerd op berichten waarin zijn naam wordt gelinkt aan de vermeende verdwijning van 12 miljoen Surinaamse dollar aan legesgelden van het Centraal Bureau voor Burgerzaken in Suriname, CBB. Laat me dit helder stellen. Of degenen die dit hebben gelekt kunnen niet rekenen. Of ze hebben een duidelijke opdracht om mij en de partij waartoe ik behoor politiek te schaden, zegt de gewezen onderdirecteur. Eijk noemt de beschuldigingen niet logisch en onjuist. En benadrukt dat het bedrag simpelweg niet kan verdwijnen zonder dat het opvalt. Om SRD 12 miljoen aan leges te laten verdwijnen, zou het CBB jaarlijks ruim 2.400.000 uittreksels of 40.000 paspoorten moeten verwerken. Dat betekent meer dan 6.500 uittreksels of ruim 100 paspoorten per dag. Wie CBB kent, weet dat dit feitelijk onmogelijk is, legt hij uit.
Hij wijst ook op het feit dat niet alle leges terugvloeien naar het ministerie. Een deel blijft bij de centrale bank. Volgens Eik is het cijfer van 12 miljoen SRD zelfs bij volledige capaciteit onhaalbaar. In mijn ruim 4 jaar als onderdirecteur bij BISA heb ik naar eigen inschatting veel minder dan 10 miljoen SRD besteed aan renovaties en aanschaffingen voor CBB/BVB's. Dus hoe zou 12 miljoen kunnen verdwijnen? Eik concludeert dat het verhaal niet mathematisch, niet procedureel en totaal niet logisch is. Wie met modder wil smijten, moet tenminste de moeite nemen om de feiten te controleren, benadrukt hij. Advocaat Gerard Spong heeft tijdens een programma op de Nederlandse televisie zijn bezorgdheid geuit over het contract dat Staatsolie heeft gesloten met Total Energies. Kijk, dit is een overeenkomst tussen de Franse oliemaatschappij Total met Suriname. 145 pagina's dik. En er staan 2 zinnen in die me met grote zorg vervullen. Er staat in dat de royalties, die zullen 6,25% van de winst zijn. Die gaan naar Suriname. Die 6,25% royalties gaan naar Suriname. Maar er staat ook bij, en nu komt het, dat ze in cash kunnen worden betaald. Contant. Dat betekent de rode loper uitleggen voor witwassen en corruptie. Niets meer, niets minder. En daarom vind ik het een beetje raar. Dat is mijn grote zorg. Dat Surinamers er niets van zullen merken. Acting CEO van Staatsolie Eddy Frankel vindt het jammer dat Spong deze uitspraken heeft gedaan, zonder zich te laten informeren door Staatsolie. Hierdoor krijgt de buitenwereld een negatief beeld over Suriname. Laat me zeggen dat het jammer is dat de heer Spong deze uitspraak heeft gedaan op de Nederlandse tv, zonder zich eerst te laten informeren door Staatsolie of de Surinaamse autoriteiten. En met deze uitspraken heeft hij in feite Suriname weer eens negatief in de publiciteit gebracht. Dus dat is heel erg jammer. Laat me even aangeven hoe de productiedelingsovereenkomsten die Staatsolie heeft met alle internationale partners, dus internationale oliemaatschappij en zeker ook met Total Energies, hoe dat in elkaar zit, dus met betrekking tot de royalties. Ja. In de contracten staat aangegeven dat Staatsolie namens de staat de royalties op 2 manieren in ontvangst kan nemen. Het kan, wat in het Engels heet, in kind. Ja, in het Nederlands is dat in natura. Ja, dus dat betekent de fysieke barrels olie, die dan Staatsolie dan zou moeten verkopen op de internationale markt. En vervolgens de ontvangsten via internationale, reputabele banken zou overmaken uiteindelijk naar de centrale bank. Ja? En de andere manier is, noemen we in het Engels, in cash. Ja? En in het Nederlands is dat in geld. Ja? Maar dat is dus geen chartaal geld. Ja? Dat is dus het giraal geld dat via die internationale banken wordt overgemaakt. Ja? En vervolgens naar de centrale bank. Dus het is zeker niet zo, wat in feite in het interview wordt gesuggereerd, dat er zeg maar iemand van Total Energies met een koffer vol bankbiljetten naar Suriname afreist om de royalties af te dragen. Dat is zeker niet zo. Dus het verloopt allemaal via reputabele internationale banken. En dan wordt dat dus zo de ether ingestuurd met een zeg maar bijgaand commentaar als zodat zeg maar mogelijkheden voor witwassen en corruptie scheppen. Maar ik hoop dat het duidelijk is dat alles via zeg maar reputabele kanalen verloopt. De beslissing wordt in feite genomen aan de hand van de mate waarin Staatsolie enerzijds of de contractor anderzijds toegang heeft tot internationale markten om die olie af te zetten. Ja? En daarvoor moet je een organisatie hebben, een handelsorganisatie, een trading poot, die daarop toegerust is. Dus zeker in het begin zal de handel verlopen via die tradingorganisatie van die internationale oliemaatschappij.
Hier is geen kwestie van, is er geen sprake van een juridische issue. Het is gewoon een taalkundige issue. In het Engels, als men zegt cash in cash, dan bedoelt men geen shartaalgeld per se, maar men bedoelt in geld. Ja? Daar ligt het misverstand. Maar meneer Spong heeft blijkbaar met zijn Nederlandse insteek, ja, heeft hij het geïnterpreteerd als la money, zoals we dat in Suriname zeggen. Kijk, ik gaf al aan, dus dat alles via reputabele banken verloopt. Ja, die hebben hun eigen, zeg maar, strakke regels. Ja. Belangrijk is ook om aan te geven, want dat de bestemming van het geld van de royalties en de overige inkomsten, dat die niet zonder meer, zeg maar, ter beschikking komen, maar dat we hebben een wet op het spaar- en stabilisatiefonds. Ja? En die wet zorgt ervoor dat er strakke regels zijn van welk percentage mag worden aangewend ten behoeve van het overheidsbudget en welk percentage in het fonds moet. Ja? En die mechanismen die zorgen ervoor dat het geld doelmatig althans wordt gealloceerd. Wij denken dat, zeg maar, de verduidelijking die onder andere in dit programma wordt gegeven, dat we daarmee kunnen volstaan. Ja, wat we wel ook zullen doen, is het programma Buitenhof, de redactie van het programma, wel aanschrijven met het verzoek om een rectificatie te plegen. Ja. Alles geschiedt transparant. Frankel gaf ook een toelichting wat wordt bedoeld met in cash bij zulke deals. De Centrale Bank van Suriname, CBVS, heeft ter gelegenheid van 50 jaar staatkundige onafhankelijkheid van Suriname een speciale gedenkpenning laten slaan. Op vrijdag 28 november 2025 ontving president Jennifer Siemens als eerste burger van het land deze bijzondere munt uit handen van CBVS-governor Maurice Roemer. Ook vicepresident Gregory Rusland en parlementsvoorzitter Ashwin Adhin kregen tijdens een korte plechtigheid op het kabinet van de president een exemplaar overhandigd. Tijdens de bijeenkomst werd stilgestaan bij het belang van de Surinaamse munt als symbool van soevereiniteit, onafhankelijkheid en vertrouwen in de toekomst. De gedenkpenning is niet alleen een kunstzinnig ontwerp, maar vertegenwoordigt ook de erfenis en het historische pad dat Suriname de afgelopen 50 jaar heeft afgelegd. Daarbij werd erkend dat vele generaties hebben bijgedragen aan de economische en maatschappelijke ontwikkeling van het land. De gedenkpenning heeft een goudgehalte van 22 karaat en weegt 7,98 gram. De waarde is afhankelijk van de goudprijs, zoals vastgesteld door de London Bullion Market Association, LBMA. De munt is rond en aan de voorzijde voorzien van het wapen van de Republiek Suriname. Aan de keerzijde staat een jeugdige die de vlag van Suriname stevig vasthoudt, met het silhouet van het land op de achtergrond. De jongen is jong, trots en vitaal en staat symbool voor de jonge onafhankelijkheid van Suriname. De penning is van zowel numismatische waarde als cultureel-historische betekenis. De CBVS hoopt dan ook dat het een blijvend teken zal zijn van trots en nationale eenheid. Het publiek krijgt vanaf maandag 1 december 2025 de gelegenheid om de munt aan te schaffen bij de Centrale Bank van Suriname. De organisatie Tata Kwasiku Tata Tinsensi, de eerste Winti-religieuze organisatie in Suriname, opgericht op 5 mei 2005... wijst erop dat er in het Surinaams burgerlijk wetboek belangrijke verworvenheden zijn vastgelegd. Winti-belijders mogen trouwen volgens het huwelijksrecht. Winti-geestelijken worden door de overheid bezoldigd en gedetineerden en slachtoffers van huiselijk geweld kunnen via erkende Winti-counselors geestelijke begeleiding ontvangen. De organisatie heeft daarnaast tal van publicaties uitgebracht om de Winti-gedachte zo breed en correct mogelijk uit te dragen. Tata Kwasiku Tata Tinsensi zegt via de media te hebben vernomen dat de koning van het Ashanti-rijk in Ghana, Otumfuo Osei Tutu II, op maandag 24 november in Suriname is aangekomen. Hoewel de organisatie de historische ontmoeting tussen heden en verleden waardeert,
stelt zij dat er een pijnlijk stuk geschiedenis is dat niet onuitgesproken mag blijven. Volgens de organisatie hebben de Ashanti samen met de Nederlandse koloniale machthebbers eeuwenlang een actieve rol gespeeld in slavernij en slavenhandel. Dat de Ashanti de belangrijkste handelspartners waren van de Nederlanders is volgens hen historisch vaststaand. Daarom kan aldus de organisatie de Asantehene niet opnieuw Suriname bezoeken zonder dat hem als leider van zijn volk wordt gevraagd zich publiekelijk uit te spreken over deze rol. De organisatie vindt dat de koning zijn diepe spijt moet betuigen aan de nazaten van tot slaaf gemaakte mensen in Suriname en zich samen met hen moet willen reinigen van de innerlijke ballast die voortkomt uit de daden van zijn voorouders. Deze geschiedenis kan, stelt de organisatie, niet worden ontkend of weggewuifd. In de verklaring wordt uitvoerig stilgestaan bij de gruwelijke omstandigheden waaronder mensen vanuit de binnenlanden naar forten zoals Elmina werden afgevoerd, vaak door hun eigen stam en dorpsgenoten. Huizen werden verbrand, mensen verwond, families uiteengerukt, waarna overlevenden bij de poorten van Fort Elmina werden verhandeld en tegen betaling naar slavenschepen werden gebracht. Volgens de organisatie zijn veel Afrikaanse machtsstructuren in die periode schatrijk geworden over het bloed van hun eigen soortgenoten. Omdat Surinaamse nazaten eisen dat de Nederlandse staat en koning hun aandeel in het slavernijverleden erkennen, vindt de organisatie het redelijk en billijk dat dezelfde maatstaf wordt aangelegd voor Afrikaanse leiders van volkeren die actief deelnamen aan deze handel. De organisatie benadrukt dat zolang hierover geen publieke erkenning en heling heeft plaatsgevonden, de moedersbuik van Afrika geen rust zal vinden. De Asantehene mag zich niet te groot voelen om deze verantwoordelijkheid te dragen, stelt de organisatie, en moet erkennen dat zijn voorouders de menselijke waardigheid van hun eigen volk hebben geschonden. Tot slot meldt Tatakwasiku Tatatinsensi dat zij eveneens werkt aan een brief aan het Vaticaan. In 1442 gaf paus Nicolaas V immers aan Spanje en Portugal toestemming om Afrikanen als handelswaar te verhandelen. Volgens de organisatie vormde dit besluit het begin van eeuwenlange ellende waarin miljoenen mensen zijn verminkt, vermoord en van hun mens zijn beroofd. Het Openbaar Ministerie, OM, heeft 3 voormalige functionarissen van de Surinaamse luchtvaartmaatschappij, SLM, gedagvaard in een omvangrijke strafzaak die opnieuw de aandacht vestigt op integriteit en toezicht binnen staatsbedrijven. Ondanks de zware verdenkingen benadrukt het OM dat geen van de betrokkenen schuldig is verklaard en dat het gerechtelijk proces nu moet uitwijzen wat er werkelijk is gebeurd. Op 5 december 2025 moeten Xaviera Jessurun, voormalig president-commissaris, Paul de Haan, ex-directeur, en Prenobe Bissessur, consultant, voor de rechter verschijnen. De dagvaarding volgde nadat het gerechtelijk vooronderzoek, GVO, op 21 november 2025 formeel werd gesloten. En het dossier op 24 november 2025 bij het OM werd ingediend. De 3 verdachten worden geconfronteerd met meerdere ernstige verdenkingen, waaronder overtreding van de anticorruptiewet, oplichting in vereniging, valsheid in geschriften, waaronder vervalsing en of gebruik van vervalste documenten, handelen in strijd met de vuurwapenwet, overtreding van de wet strafbaarstelling money laundering. Het OM stelt dat deze aanklachten zorgvuldig zijn beoordeeld en dat de rechter nu moet bepalen of er daadwerkelijk sprake is van strafbare feiten. Een dagvaarding is een formele oproep om voor de rechter te verschijnen. Het document bevat de beschuldigingen, maar is geen bewijs van schuld. In elke rechtsstaat geldt het principe van onschuldpresumptie. Een verdachte is onschuldig totdat de rechter anders besluit.
De zitting zal daarom cruciaal zijn om feiten en omstandigheden vast te stellen. Deze zaak legt niet alleen de SLM onder vuur, maar ook het bredere systeem van toezicht, controle en handhaving binnen Surinaamse staatsbedrijven. Het is nu aan het rechtssysteem om transparant en zorgvuldig te werk te gaan. Alleen zo kan het vertrouwen in de rechtsstaat worden versterkt. De Nederlandse premier Dick Schoof noemt de relatie Suriname-Nederland. Die is op basis van wederzijds respect en gelijkwaardigheid. Tijdens een interview op de Nederlandse ambassade ging Schoof in op het gevoelige onderwerp van het visumbeleid, waar veel Surinamers het gebrek aan wederzijds respect voelen. Het huidige beleid sluit onvoldoende aan bij de Surinaamse realiteit, waar uitgebreide familiebanden belangrijk zijn bij noodsituaties. Vooral als het gaat om noodgevallen zoals ziekte of overlijden. Schoof gaf aan dat de Nederlandse ambassade spoedeisende situaties sneller moet behandelen. Hij zal dat ook aangeven aan de ambassadeur hier en ook aan het ministerie van Buitenlandse Zaken in Den Haag. Als het gaat om visumvrij reizen is dat een beslissing van de Europese Unie, maar dat Nederland Suriname hierbij zal ondersteunen. Hij erkende dat beide punten van visumvrijstelling en spoedvisum zijn besproken met president Jennifer Geerlings-Siemens. Het Hof van Justitie in Suriname heeft woensdag de onmiddellijke invrijheidstelling gelast van DL, een zoon van ex-vicepresident Ronnie Brunswijk en de majoor van politie RM. Het tweetal was op 18 november jongstleden aangehouden en in verzekering gesteld nadat de politie melding kreeg dat er onregelmatigheden waren geconstateerd in het binnenland. De rechtercommissaris oordeelde daags daarna dat hun invrijheidstelling rechtmatig was en verlengde hun detentie met 30 dagen. Hun advocaat Maureen Nipte was het hier niet mee eens en ging in beroep bij het Hof van Justitie. De raadsvrouw voerde aan dat de wapens die bij haar cliënten zijn aangetroffen aan hun verstrekt zijn door het Directoraat Nationaal Veiligheid, DNV. Haar cliënten hebben zulks vanaf hun aanhouding aangegeven. Echter heeft de politie volgens Nipte niet met voortvarendheid gewerkt om deze informatie uit te werken. De raadsvrouw wenst ook te benadrukken dat de andere zoon van Brunswijk, te weten Pascal van Gene, niks van doen heeft gehad met deze zaak. De raadsvrouw geeft aan dat haar cliënt zijn naam geheel ten onrechte wordt genoemd in deze zaak. Van Gene is nimmer in deze zaak betrokken geweest, nimmer verhoord door de politie en ook niet aangehouden. Slechts DL en de agent RM waren aangehouden. Nipte vroeg het Hof om consequenties te verbinden aan het nalatig handelen van de politie. Het Surinaamse Openbaar Ministerie heeft zich fel verzet tegen het verzoek van de advocaat. Het Hof willigde echter het verzoek van de raadsvrouw in en gelastte zij de onmiddellijke invrijheidstelling van het tweetal. NPS'er en oud-politiebondvoorzitter Raoul Hellings vindt dat het ministerie van Justitie en Politie in Suriname, Juspol, nooit aan de Algemene Bevrijdings- en Ontwikkelingspartij, ABOP, moest zijn toegewezen. Het is een ministerie dat je onder geen enkele voorwaarde bijvoorbeeld bij de ABOP zou moeten plaatsen. Want het is geen partij voor integriteit, zei Hellings. Maar er zijn bepaalde zaken waarover we feitelijk niet eens hoeven te discussiëren. Laten we het maar op justitie houden. Toch? Het is een ministerie dat je onder geen enkele voorwaarde bijvoorbeeld bij de ABOP zou moeten plaatsen. Het is geen partij voor integriteit. Als je kijkt dat de voorzitter van de partij juist iemand is die belangen heeft in de goudsector en die geen belasting betaalt over de verschillende concessies. En dan heb je nou weer de broer van die voorzitter van de ABOP, die niet daar bij de EBS geplaatst is op basis van zijn competenties, maar op basis van het feit dat zijn broer eigenlijk politieke macht heeft. En wat zie je nou daar gebeuren? Een heleboel malversaties. En het is niet nu, want er is ook een ernstig jong rapport waar er invulling gegeven zou moeten worden aan een code of conduct. En dat er een heleboel veranderingen zou moeten plaatsvinden. En op het moment dat niet gebeurt en de bondsvoorzitter
die toevallig mijn broer is, toch? Die maakt er gewacht van. Dan ga je het zaakje zodanig naar buiten willen brengen alsof je eigenlijk geschoffeerd bent als directie. En dan ga je die politieke entourage, die politieke macht die je hebt, ga je nu gebruiken om jezelf daar staande te houden en de andere persoon weg te drukken. Want als we kijken naar die kwestie van de EBS met die verschillende palen. Aladol een palen ingekocht. Sommige zelf afkomstig van illegale houtkap. Een palen zijn verkocht aan de EBS tegen 4x, 5x de waarde van de prijzen. En eigenlijk het klein beetje geld dat de EBS had, is daar gestopt. En wie betaalt het gelag? Jij en ik, want elke maand worden de stroomprijzen verhoogd. Maar er wordt niet in de spiegel gekeken. Wat doet de RVC? Maar het is een inschakeling van feiten die je tot die conclusie leidt dat er eigenlijk niets is veranderd. Kijk zelf die kwestie Grassalco. Hoe kan het gebeuren dat er gewoon 4 kilo goud verdwijnt of plaatsmaakt van nepgoud? Precies, en een directeur die geeft een heleboel uitleg alsof hij het onderzoek leidt. Maar in het kader van good governance zouden en de directeur van de EBS en de directeur van Grassalco op non-actief geplaatst moeten worden. Per direct. In het verlengde van dat van melkcentrale. Zou het ook moeten gebeuren, toch? Maar je ziet dat dat niet blijft gebeuren. En het volk heeft het wel 5 jaar lang gepikt van Santoki. Maar ik denk niet dat men het zo lang gaat willen pikken van welke andere regering. Het Diakonessenhuis heeft met succes de 6e kinderchirurgische darmmissie afgerond, die plaatsvond van 10 tot en met 24 november 2025. In totaal zijn 10 kinderen met complexe aangeboren en verworven darmaandoeningen geopereerd. 7 van hen zijn inmiddels met goed resultaat naar huis, terwijl 3 kinderen nog gespecialiseerde nazorg ontvangen op de kinderafdeling. De operaties werden uitgevoerd door doctorandus Anouska Jeubali, lokaal chirurg, en de Nederlandse kinderchirurg Dr. Justin de Jong. De kinderchirurgische darmmissie bestaat sinds 2007 en wordt sinds 2020 jaarlijks in het Diakonessenhuis georganiseerd. Het doel van de missie is om kinderen die anders moeilijk toegang zouden hebben tot deze zorg in het buitenland, in Suriname te opereren en zo hun levenskwaliteit te verbeteren. Daarnaast wordt er kennis overgedragen aan lokale specialisten en zorgpersoneel, waardoor de capaciteit en deskundigheid van het medisch team in Suriname versterkt wordt. Tijdens deze missie werden diverse aandoeningen behandeld, waaronder anorectale malformaties, darmatresieën, de ziekte van Hirschsprung en oesophagus-atresieën. De jongste patiënt was 2 maanden oud, de oudste 10 jaar. Alle operaties zijn succesvol verlopen, meldt dokters Jeubali tevreden. Het medische team bestond verder uit Marijke Voskuil, kinderverpleegkundig specialist uit Nederland, verantwoordelijk voor de postoperatieve zorg, Shirley Sussenbach, senior operatieassistent uit Nederland, die ondersteuning bood op de OK, doctorandus I. Takour, kinderradioloog van het Academisch Ziekenhuis Paramaribo, verantwoordelijk voor beeldvorming, doctorandus U.M. Shu Lee, anesthesioloog, verantwoordelijk voor de cruciale verdoving bij deze specialistische ingrepen. De totale directie kijkt met trots en dankbaarheid terug op een geslaagde missie en benadrukt het belang van duurzame samenwerking en kennisuitwisseling om de kinderchirurgische zorg in Suriname verder te versterken. Als 1 of 2 VHP'ers corrupt zijn, betekent het niet dat heel de VHP corrupt is en dat er corruptie in de VHP is, zegt VHP-parlementariër Mahinder Yogi, naar aanleiding van de corruptieschandalen waar functionarissen uit de vorige regeerperiode momenteel in verwikkeld zijn. Yogi voerde aan dat de schandalen zich niet alleen op het ministerie van Landbouw, Visserij en Veeteelt in Suriname, LVV, hebben afgespeeld, maar ook op ministeries als Sociale Zaken en Volkshuisvesting, SOZAVO.
En alhoewel op LVV een minister zat die door de vooruitstrevende hervormingspartij VHP was voorgedragen, hebben bij SOZAVO ministers uit zowel de Pertjaya Luhur, PL, als de Algemene Bevrijdings- en Ontwikkelingspartij ABOP de leiding gehad. Het gaat om Uray Kitramsaran en Ines Pané. Dit toont volgens hem duidelijk aan dat de corruptie in de regering Santokhi Brunswijk was en niet specifiek in een politieke partij. Het gaat dus niet om ministers van een partij, maar om corruptie in de regering en op een ministerie. Het zijn mensen die posities invullen. En mensen kunnen uit organisaties komen, waaronder politieke partijen, de vakbeweging of het bedrijfsleven, aldus Yogi. De VHP'er gaat verder en stelt dat er in 1975 heel veel vraagstukken zijn geweest met betrekking tot het gebruik van de financiële middelen van de ontwikkelingshulp uit Nederland. Wanneer die coup in 1980 plaatsvond, werden mensen opgesloten. Sumita moest koeien gaan melken in Santoboma. En zo zijn er ook meerdere mensen opgesloten als gevolg van de grootschalige corruptie die zich manifesteerde. In de vorige regering had de VHP 20 zetels. En de voorzitter van de VHP, Chan Santokhi, was president. Maar de corruptie is niet in de VHP. De corruptie was in die regering. Bij het ministerie van LVV werd er iemand daar gezet als minister en men ging ervan uit dat die man een VHP'er is. Maar het is niet de VHP die corruptie heeft gepleegd. Het zijn mensen die dat hebben gedaan omdat ze in een bepaalde positie waren. En bij een aantal van de mensen zien we dat ze niet eens VHP'ers waren, maar ze zijn op die posities gelaten, aldus Yogi. 50 jaar geleden verwierf Suriname zijn politieke onafhankelijkheid. Maar volgens de NDP gaat onafhankelijkheid verder dan alleen een staatkundige stap. De partij benadrukt dat volledige dekolonisatie betekent een samenleving zonder verdeeldheid, zonder oude systemen die mensen tegenover elkaar plaatsen. Eén volk met één gezamenlijke toekomst. Nu, een halve eeuw later, is het tijd om onze nationale opdracht opnieuw te omarmen. One nation with one destiny. Suriname kan alleen vooruit wanneer wij ervoor kiezen om samen vooruit te gaan. Dat betekent raciale gelijkheid, sociale rechtvaardigheid en eerlijke economische kansen voor iedereen. Niet als idealen, maar als concreet beleid. De NDP stelt dat zij staat voor maatregelen die verbinden in plaats van verdelen. Die bruggen bouwen in plaats van muren. De weg is soms lang, maar nooit onbegaanbaar. Daarom blijft de partij zich verzetten tegen iedere vorm van verdeeldheid, achterstelling en ongelijkheid. De NDP zegt zich in te zetten voor een systeem dat mensen vooruit helpt. Voor een economie die Surinamers perspectief biedt. En voor beleid dat kinderen kansen geeft, jongeren hoop brengt en gezinnen zekerheid biedt. De partij benadrukt het geloof in een Suriname waar afkomst geen hindernis vormt, maar een bron van kracht is. Een land waarin diversiteit niet als bedreiging, maar als grootste rijkdom wordt gezien. Vandaag laat Natio zien hoe krachtig echte eenheid kan zijn. Natio verbindt Surinamers op een manier die geen enkele politieke boodschap kan evenaren. Het raakt harten, emoties en nationale trots. Daarom, zo stelt de NDP, hoort investeren in sport niet alleen bij ontspanning, maar ook bij nationale verbondenheid, jeugdontwikkeling en natievorming. Voor de partij blijft sport een beleidsprioriteit op het hoogste niveau. De NDP roept op om deze onafhankelijkheidsdag niet alleen te gebruiken om terug te kijken, maar vooral om vooruit te kijken. Met hernieuwde energie bouwen aan het Suriname dat we verdienen. Eerlijker, sterker, welvarender en verenigd Suriname. Van harte gefeliciteerd met 50 jaar staatkundige onafhankelijkheid. NPS-parlementariër Ivanildo Plein vindt dat gestolen geld van de overheid teruggehaald moet worden. Het is niet de regering die mensen opsluit, want er is een proces dat op gang moet komen. Maar ik vind dat de gestolen gelden teruggehaald moeten worden.
zonder aanzien des persoons. En mensen moeten instaan voor de consequenties, zei de NPS'er. Volgens Plein is het mooi om verdachten op te sluiten, want soms vragen de daders zelf om opgesloten te worden. Hiermee is de zaak dan afgedaan voor hen en hoeven zij dan niets terug te betalen. Maar daar gaat het niet om. Het gaat erom dat dat geld teruggehaald moet worden. Als je goederen ermee hebt gekocht, moet je die goederen dan in beslag nemen. De regering heeft een taak in het geheel om deze zaken aan te dragen. Het is ook niet de taak van een minister om op jacht te gaan en te kijken wat verkeerd gegaan is. De tijd die je besteedt om te kijken wat verkeerd gegaan is, kan je liever besteden om beleid te maken voor die samenleving. Natuurlijk moet je een onafhankelijke unit instellen die dat soort onderzoekingen gaat doen, aldus de NPS'er. Begin oktober zei ook VHP-fractieleider Assis Kumar Gayadin dat het tijd wordt dat mensen, waaronder overheidsfunctionarissen, aansprakelijk worden gesteld en verplicht worden om gestolen middelen van de staat terug te betalen. Gayadin merkte op dat het aansprakelijk stellen van huidige of gewezen functionarissen in andere landen, waaronder bijvoorbeeld de Verenigde Staten, van dien aard is dat mensen zelfs bang zijn om zich schuldig te maken aan belastingfraude. Ook president Jennifer Simons zei afgelopen week in DNA dat het voor haar belangrijker is dat gestolen geld van de staat terug wordt gebracht dan de focus alleen te richten op het aanhouden en vervolgen van daders. De verhoging van de salarissen voor kabinetsleden en parlementariërs blijft stevig nazinderen, juist op het moment dat de regering Siemens Rusland aangeeft dat brede loonaanpassingen voor andere beroepsgroepen voorlopig niet haalbaar zijn. Terwijl grote delen van het ambtenarenapparaat en essentiële sectoren al jaren kampen met achterblijvende inkomens, houdt de regering vast aan een geleidelijke benadering om economische risico's te vermijden. President Jennifer Geerlings-Siemens erkent dat de beloning voor veel werknemers structureel te laag ligt, maar waarschuwt dat een ingrijpende verhoging de fragiele economie kan ontwrichten. Volgens haar moet loonherstel worden ingebed in een zorgvuldig opgebouwd financieel kader om een nieuwe economische schok te voorkomen. In de Nationale Assemblée herhaalde zij dat een abrupte loongolf meer schade dan voordeel zou opleveren, hoe groot de behoefte aan verbetering ook is. De scherpe tegenstelling tussen de forse salarisverhogingen voor bestuurders en het stagnerende loon van bijvoorbeeld leerkrachten voedt de onvrede. Docenten die eerder deze maand protesteerden, stellen dat een parlementariër in 1 maand verdient wat zij in een jaar ontvangen. Ondanks die kritiek is er geen signaal dat de recente verhogingen binnen de top worden teruggedraaid. De president stelt dat haar kabinet via een uitgebreid overlegmodel met vakbonden, maatschappelijke organisaties en de private sector wil werken naar een stapsgewijs loonpad voor ambtenaren en andere beroepsgroepen. In dat proces moet koopkrachtverbetering worden afgewogen tegen macro-economische stabiliteit. Het staatshoofd roept de samenleving op om mee te werken aan een aanpak die rust brengt in de economie, zonder de lasten verder bij werknemers te leggen.